op het strand. Holly holiday, wat een zwoele tijd. Holly holiday, wat een zaligheid. Bruin verbrandt het hoofd gekoeld, beginnen wij de nacht. Holly holiday, lijkt voor ons bedacht. Johnny Halliday. Dat is een Ik dacht dat hem over hem zong. Johnny Halliday. Ah ja, die zingt Holidays. Ja, dat heb ik nooit gehoord. Dat is Holiday, hè? Bij elke meid die naar ons kijkt. 14 dagen dat de wereld niet meer draait. Dat de wereld niet meer draait. Het is COVID, hè. Het is allemaal visionair. En mensen snappen dat dan nog niet. Je hebt dat dan voor. Holly holiday, wat een zwoele tijd. Holly holiday, wat een zaligheid. Bruin verbrandt het hoofd gekoeld, beginnen wij de nacht. Holly holiday, lijkt voor ons bedacht. Erik van Eygen zijn vrouw. Die is begonnen zo bij Lux Steinaar. De Sanne. Ja, Sanne. God. Te snel voorbij. Dit is ons feest, zeuren is er niet meer bij. Holly holiday, wat een zwoele tijd. Dat is altijd typisch dat altijd mannelijke cameramannen zijn. Hè? En die zitten altijd zo juist onder die rokjes door.